Welcome Steenbok. It is the month of Augustus. This is a positive month voor jullie Steenbok. En de reden waarom is dat de energie en frequentie van de maand van Augustus is nummer 3. De keizerin. De keizerin is de moederfiguur en de besturen, de bescherming van jullie Steenbok mensen. Dus Steenbok, je gedraagt de energie van 2, 3 en 4, oké? En iedere keer leer mensen iets nieuws over zichzelf. Je moet nou gaan recognize dat Steenbok, de frequentie, als een Steenbok, je bent geboren onder de frequentie van 2, 3 en 4, oké? Deze maand is de maand van de keizerin. De keizerin is de vrouw van abundance. Is de vrouw, de moeder. Deze maand ga je laten zien, is zoals jullie gaat helpen heel veel mensen in deze maand om financieel geld terug te krijgen vanwege door dat andere was opgelicht door criminal group of activity. Now, wat gebeurt is dat het is een positive month met je financial stability. In je huis, je hebt mee te maken met een crave. Deze crave komt op als je partner, je zus, je broer, je moeder, je schoonmoeder. Maar deze persoon is in de omgekeer. Deze persoon is niet ziek. Deze persoon heeft iets gedaan en is nou gepakt voor wat ze heeft gedaan. Oké? Dus de eerste week heb je mee te maken met de vuurenergie. De eerste week is de layers energie. De energie van de layers heeft mee te maken met de mensen, situatie. Het is de zodiac energies van de layers. En de eerste week is de layers. De laatste week, de derde week en de 4e week is voor de maag. Nou, Steenbok, jij en maagmensen kunnen goed opschieten. Jij en maagmensen is aarde energie, oké? Dus iedereen heeft en is geplaatst onder 4 verschillende elementen. Nou, jullie zijn de element van de pentacles, maag en stier, oké? Dus als je recognize, de tweede huis is de huis van geld. De 6e huis is de huis van de maag. En de 10e huis is de huis van jullie Steenbok. Dus je recognize dat de universe ook met tarot of whatever, of met hoe dingen is in elkaar gezeten. 12 van alles. 12 planetary access. 3 zodiac frequency. Je hebt de ramlicht boodschappen die horen onder vuur. Je hebt de stiermaker Steenbok die horen onder de pentacles energy, de aarde energy. Dan heb je de tweeling, waterman, weegschaal en tweeling die horen onder de energie van lucht. Dan heb je de viskreef van Scorpion die hoort onder de energie van water. Nou, je moet best wel recognize dat bepaalde mensen, bepaalde situaties, bepaalde frequentie, dan kan je leren waarom een maand is gewoon absoluut chaos in een maand, is omdat je bent in een frequentie van een hoge frequentie en deze mensen, ik ken de energie van de ram. De energie van de Leo's. En de energie van de ram is niet slecht omdat jullie gedragen hetzelfde energy vibration. Dus je recognize, jij en ram mensen kunnen goed overal op de werkvloer dat soort van situatie. Maar als je kijkt de frequentie en energie van andere mensen, zoals als de Leo, dan heb je zoiets als, wow, je maakt me zo druk. Het is zo druk. Jullie layers zijn zo druk. Je wordt moe. Oké? Omdat de layers gedragen een hoge frequency energy. De layers zijn 5, 6 en 7. En de layers zijn terug. Oké? Dus je recognize dat
je hebt zoiets als, ik ben moe als ik ben met deze persoon, oké? Leia is eentje. Dan, je bekijkt de boodschappen. Nou, als je bent een Steenbok dat is geboren aan de kop van de boodschappen, heb je geen problemen, omdat je gedraagt de boodschappenenergie. Maar als je bent een Steenbok dat is geboren de eind van januari, december, januari, dan heb je zoiets als je hebt de luchtenergie. Als je bent geboren dik bij de kop van de waterman, dan heb je luchtenergie. Dus je hebt earth en lucht. Dus je kan niet met een boodschappen omdat je voelt, het is te veel energie. Boodschappen carry de frequentie van 9. Dus ik heb altijd gezegd, en als je gaat op mijn website, als je typt zielzoektocht of kathye.nl in, je komt direct op de website. Ga even leren wie je bent. En snap waarom je kan niet opschieten met mensen. Waarom kan je niet opschieten met coworkers op de workfloor? Waarom? Het heeft niks mee te maken met u of de anderen. Het heeft mee te maken met de frequentie van de mensen. En waarom? Je kan niet opschieten met deze mensen, oké? Dus het is niet een karakteristiek. Het is een karakteristiek dingen. Maar het is zoiets als hun frequentie is te hoog voor jullie Steenbok, oké? Omdat je bent een aarde mens, je bent een rustige mensen, oké? Steenbok is meer stil in zichzelf en altijd rustig. Nou, als we bekijken de eerste 2 weken, je komt achter een heleboel dingen. De eerste 2 weken is een week van genezing. Genezing voor jezelf. En in de eerste 2 weken, je komt achter een groot diefstal. Dat iemand heb je oplicht heel veel geld. En het zit in de huis van een ram. Deze ram, mensen komen achter de geheim. Dus waterman. Een waterman person komt achter dat een ram heb je opgelicht heel veel geld. Nou, deze probleem en deze situatie, ken een situatie dat sommige van jullie hebben mee te maken met een ram. Dat een ram heeft geld geleend of whatever. Of je gaat achterkomen dat een ram heb je teken kan werken en heb je fortune, je geld, je verdienst opgelicht. En mensen gaan nou recognize wat deze ram heeft gedaan, omdat waterman mensen komen achter wat een ram heeft gedaan en hoeveel een ram heeft geprofiteerd van u, oké? Dus deze soort van situatie is, als geld is vermist of iets met geld met een ram, en dat een ram heeft some sort of a fraud gecreëerd met een heleboel geld wat je moet hebben gekregen, oké? Dus het is een situatie waar mensen kunnen achterkomen dat een ram heeft gemanipuleerd een situatie en neem heel veel geld dat was niet van ze, of manipuleer some sort of documentatie of manipuleer iets. Maar mensen recognize dat een ram hebben jou opgelicht heel veel geld, oké? Als we kijken de 9 van staven. De 9 van staven is dat sommige van jullie recognize en je gaat adviseren een boodschappenman dat hij moet zichzelf beschermen van een Leo. Omdat mensen recognize dat een Leo kunnen een boodschappenman data of informatie verbruiken. En je gaat even, voor sommige van jullie Steenbok, deze man is je ex-man. En je gaat je man even advies over een Leo en een really criminal activity van een Leo. Omdat mensen recognize dat een Leo en een waterman hebben data en informatie en namen informatie. En je gaat een boodschappenman beschermd van een Leo, oké? Een zeer oneerlijk, unhealthy situatie. Heel veel van jullie krijgen geld terug wat je had verloren, want mensen recognize dat een ram had heel veel geld genomen wat je moet had gekregen. Mensen krijgen inzicht en recognize that there was some sort of an oneerlijk spelletje. Sommige van jullie dat geld van je ging op vakantie, je was opgelicht, je wordt dubbel gerekend, dat soort van situatie. Sommige van jullie dat hebben iets besteld en het is nooit
Aangeleverd, je krijgt best wel je geld terug. Dus dit is best wel goed. Als we bekijken de energie van je tweede huis. Je tweede huis zit goed. Oké, je tweede huis zit zeer goed. This is positief. This is de 9 van Pentacles. Dus heel veel van jullie Steenbok, je tweede huis. Er is geen zorgen over een problematische situatie. A bank, financial institution kan nou recognize dat Aram gebruik je data en informatie. En er zit heel veel geld van je rekening of heel veel geld dat je moet had gekregen. Was somehow Aram hebben deze geld genomen of access je rekening en je krijgt je geld terug. Oké, dus dit is goed. Ik ken een situatie waar je ging op vakantie of soms soort van vakantieboeking niet doorgegaan of iets wat je had besteld niet doorgegaan, je krijgt je geld terug. Mensen nou recognize dat een young Ramley of boodschappen dame was de kennis van een maagman. En mensen nou recognize dat deze maagman had een affaire met deze jonge dame en geeft deze jonge dame some soort van documentatie en informatie. Dat was voor jullie Steenbok mensen. Heel veel van jullie Steenbok mensen, als je bent getrouwd met een maagman, je komt achter dat de maagman heeft een affaire met een young Ramley of boodschap person. En zit deze person heel veel geld te verdienen door falsify en documentatie en geven deze persoon je data en informatie om extra geld te krijgen. Dus je gaat echt problemen met een maakperson omdat mensen recognize dat deze maakperson was achter je documentatie en informatie omdat deze maakperson access je data en informatie en gaf dit aan een Ramley of boodschap person. Heel veel van jullie hebben some sort of a problem met de schoonmoeder of met je moeder, dat is een crave. Mensen recognize dat deze person was niet goed bezig. Deze person heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Deze person is nou kapot. So it says a crave person create some sort of illusion and probeer, so it says, and for leef onder jouw identity of jouw data of informatie en die recognize wat deze vis person heeft gedaan. Nou, this is chaotic, want het is een situatie waar sommige van jullie man zijn getrouwd met deze vrouw. En deze vrouw heeft gecreëerd some sort of a problematic situatie voor jullie man. En jullie man moet het oplossen in de tweede week. In de derde week, ik zie dat een tweelingman ga je helpen. Deze tweelingman is van some sort of override institution. Dat komt in om jullie te helpen tegen een zeer oneerlijk spelletje dat was gecreëerd door mensen in social media of mensen dat access je computer, je data, je telefoon. En deze persoon gaat jullie helpen om deze situatie op te lossen. New start with projects, business, new contract wordt getekend for work en dat soort of a situatie. This is good. Heel veel van jullie wordt blij. Heel veel van jullie gaat nou recognize. Ja, this is wat ik wil. Oké, dus positieve informatie als je komt naar de derde week. En dit is wat ik zeg tegen jullie. De frequentie van een maand en de energies, de derde week is wanneer de maagseason begint. En daar komt je tot rust. Daar komt help voor jou. De dingen gaan nou in de juiste richting op. Oké. Some sort of a documentatie, contractual overeenkomst wordt bekijken, omdat mensen recognize. Er is zoiets als sommige van jullie was opgelicht door heel veel mensen, door je informatie en data, je belastinginformatie en data kunnen gekopieerd door andere mensen. En nu een huge onderzoek is geplaatst om te bekijken en recognize wie de mensen zijn. Omdat nou ze hebben crave gepakt en recognize dat een crave, een oude crave vrouw, zat met je data en informatie te verbruiken en doet alsof zij was jou. En je is zoals je was niet van op de hoogte dat deze mensen hebben iets op je computer en copy je data en informatie. En have a double, waar deze mensen hebben een copy van alle je inkomstenbelasting. En die gaat nou recognize dat een weeskalman is degene dat access
je inkomensbelastinginformatie en gaf het aan deze oude kreefvrouw om te verdienen. En deze oude kreefvrouw is connected met een ramman. En deze oude kreefvrouw en haar ramman hebben je opgelikt heleboel geld. En mensen gaan nou recognize dat a bascal man in some sort of overheid institution zat je documentatie te copy en duplicate en gaf het aan deze oude kreefvrouw. En nou deze oude kreefvrouw is kapot, omdat het is een situatie waar sommige van jullie vertellen, luister nou, ik weet het niet, maar van zo. Ik krijg alleen zero, niks te betalen, dat kan niet. En je recognize dat, hey, iets klopt hier niet. Je zit de situatie uit te zoeken en je hebt gevraagd. En dan deze persoon zit om te vertellen, oh, nee, die is verrekend. Die is verrekend. En je bent zoiets als, ja, ik ben niet dom. Iets is niet goed hier met een situatie. En je recognize dat je zit te vragen en het is zoiets als deze persoon zit om, ja, het is al verrekend. En ja, de rente van je hypotheek, je krijgt het niet terug. En je bent zoiets als, ja, hallo, ik ben de eigenaar van mijn huis. Ik betaal mijn hypotheek. Ik heb niet zo verdiend dat ik krijg. En je begint te recognize, hey, iets klopt niet. Deze man gebruikt zijn mak in zo'n manier en creëert heel veel illusie voor jullie. En jullie zijn zoiets als, nee, ik ben niet bang. Ik ga het hier niet uitstappen. Ik weet wat het is en ik weet hoe het zit in elkaar. Je gaat niet aan mij vertellen. Je zit dingen te uitwerken. Je zit documentatie in te sturen. En je recognize dat je informatie. De man had die informatie gekopieerd en geeft het aan deze oude vrouw. En daar is waar de rente van je huis en je hypotheek ging naar deze oude vrouw. Want deze oude vrouw zat met je data en je informatie. Omdat haar man, dat is de ramman, is een whiteboard criminal. Dat iedereen weet en hebben zoiets als, ja, we willen geen zaken met je doen. De man gaf je data en informatie aan zijn vrouw. En zijn vrouw heeft iemand gekregen om je data en informatie te kopiëren en zit te doen zoiets als zij is de eigenaar van je huis. En je bent zoiets als, wat is dit nou? Dus heel veel van jullie zitten om te bekijken, omdat jullie zitten een situatie op te lossen. Het duurt langer en langer. Je bent zoiets als, ik ben niet gek toch? En mensen in je familie en jij zitten om te zeggen, ja, nee, iets is hier niet goed. Dus je hebt ingesteld en gevraagd, kan je alsjeblieft bekijken. Dan all of a sudden, deze persoon dat je krijgt, een narcissistic persoon. En je ziet, dames en heren, we wonen in Nederland. We zijn Nederlandse. Oké? Heel veel mensen is niet van op de hoogte over inkomstenbelasting, hoe het zit als je hebt een huis. En dit is waarom de Belastingdienst zegt, bel en vertel over de verandering in je leven. Omdat niet veel mensen, ik denk dat 35% van mensen is connect met cijfers. De rest van de mensen die snapt niks over belasting, die snapt niks over zaken. Oké, en daarom heb je boekhouders. Maar daar komen we, omdat we hebben slecht en boekhouders dat doet creative boekhouden. En dit is het, dames en heren. Ik ga het aan jou vertellen. Het gebeurt. Maar dat is de reden waarom de Belastingdienst zegt, meld aan als er is verandering in je leven. Oké, omdat dan ze vertellen je, en als je gaat je inkomsten even gaan invullen, ze recognize dat, hey, ja, this person, dit is veranderd, ze is getrouwd geweest of gescheiden, die hebben een huis verkocht of die hebben een huis voorkoop. Dus, snap je, kijk, heel veel van mensen is, ja, daar is met alles in het leven, daar is goed en slecht. Maar dames en heren, er zijn sommige mensen dat manipuleren en gebruiken ze machten in een verkeerde positie. Oké, en dit is een situatie waar die gaat nou recognize dat iemand gebruikt zijn macht
en manipuleer documentatie en informatie en gaf een oude kreefvrouw dat en informatie. En deze oude kreefvrouw zit je informatie te gebruiken en heel veel. En die gaat nou recognize hoe kan dit even gebeurt. Omdat, dames en heren, er is corruptie in all huge organisatie. There is corruptie. En ook als heel veel van jullie snappen niet, maar alles dat heeft mee te maken met huge groepen mensen. Omdat een corporation verwacht dat mensen zijn aangenomen en is voor de goedaardig, maar niet iedereen. En het is een situatie waar sommigen jullie Steenbok recognize. Jezus Christus, iets klopt hier niet. Kan je alsjeblieft een onderzoek? Dus jij nou een stoordocumentatie en vraag, kan je graag een onderzoek omdat iets klopt hier niet, bla bla bla. En dan je krijgt een narcissistic. Deze persoon probeert om indruk te zetten. En dit is het, dames en heren. Als, weet je, en dit is wat ik zit om uit te leggen. Een Nederlandse persoon in deze geval, die gaat opschrijven alles en die gaat even uitzoeken. Nederlandse Antillian mensen zijn die hetzelfde. Dus whatever Antillian Islands, die zijn hetzelfde. Die luisteren naar wat je zegt, die schrijft het op en die gaat het uitzoeken en die gaat terug gaan omkloppen. Maar daar zijn buitenlandse mensen waar is zoiets als, ze denken dat oké, ik ben op een machtstoel, dus ik kijk diegene dat is onder jou. Daar heb je fout. Als je werkt voor een bepaalde overheidsinstantie, je moet even recognize en realiseren als een buitenlandse persoon. Als iemand gaat zeggen dat deze man zit fraud te doen voor een heel lange tijd. Omdat deze man wat deze man heeft gedaan en de manipulatie en hoe deze man, en je staat stevig op in je schoenen en je zegt, ik vertrouw je niet, kan je mij alsjeblieft de data en informatie niet access van mij, omdat ik vertrouw niet de richting en hoe jij hier over deze zaak aan. En je hebt recht, dames en heren. Veel mensen snappen niet, maar je hebt recht. Als jij bent van goed verstand, van zaak, en iemand gaat je een macht kan overspelen over jou, en je zegt, alsjeblieft, kan je even vragen iemand om dus eer om te bekijken, omdat hier heb ik geen meer vertrouwen in jou. Je hebt recht dat te doen. En deze is, en weet je, er zijn sommige mannen dat komen van een cultuur dat is 15% voor vrouwen en het is een masculine maatschappij. Je moet recognize als je neemt aan de Nederlandse burgerlijke schap. Je moet recognize dat Nederlands is gebaseerd op vrouwen en man is 55%, oké? Dus een man is niet de machtige over een vrouw. We zijn integrate en we zijn independent, oké? Dus als jij komt van een maatschappij waar jouw maatschappij is 95% is machtig als een man. Je moet recognize dat de Nederlandse cultuur is niet zo. Dus als jij denkt dat hoe jij behandelt vrouw in je eigen cultuur, kan je dit doen in Nederlands, daar ga je fout in. Dames en heren, dit is een situatie dat de buitenlandse man probeert ze macht om zo en jullie zitten om te zeggen, nee, maar het klopt niet. Weet je, ik moet ervan weten, vanaf wat. De man ging en creëert chaos in some soort van documentatie. En je zit te zeggen, nee, dat klopt niet. Ik heb de original documentatie. Ik ben van op de hoogte. En ik ga geen meer documentatie aan u geven. Omdat mijn documentatie is in de fouten aan geweest. Dames en heren, je hebt recht om uit te leggen en vertel precies wat is gebeurd. En dit is een situatie waar iemand zit iets te doen dat was niet van boven water. Deze persoon
help en gaf data en informatie wat je hebt ingestuurd naar een corporation. En deze persoon gebruikt je data en informatie om iemand anders te geven, waar iemand anders zat je returns om te krijgen. En dat is het, dames en heren. Jullie gaat echt boos worden. Weet je, it runs so far. En sommige van jullie gaat nou recognize, omdat je zit met je ex-partner te praten over jullie house in het verleden. En recognize en je ex-partner zegt, ja, maar jij weet meer dan ik wanneer ik kom op dat gebied, omdat het is je carrieregebied en dat soort van dingen. En de dingen is dat bel me, we zijn niet vrienden en kennis. Ik wil dat de situatie opgelost. Ik wil alles zwart-wit op papier. Oké? Want wat jij zit aan mij te vertellen, na hoeveel keer heb ik het uitgewerkt, en dan kan je even aan mij gaan vertellen, oh, je hebt iemand nodig. Nee, ik heb niemand nodig. Omdat jij weet niet precies wat je zit om te doen. Omdat je weet dat je gaf iemand anders documentatie en informatie, dat was niet voor de persoon. En u zegt, meneer, kan je even kijken, daar is iemand anders die access data en informatie. Ik heb original document, het is mijn informatie, het is mijn bedrijf, het is mijn dit. Ik heb de original documentatie en jullie gaan recognize dat deze man doet zoiets als if je bent getrouwd met iemand en je moet luisteren naar hem en jij bent zoiets als nee, zo werkt het niet bij mij. There is geen ring on my fingers. Dus jullie gaan even recognize dat iemand probeert zijn macht over jou om te verbruiken. Je probeert een situatie uit te zoeken. Want het is een situatie waar je vraagt de persoon, hoe kom je hier aan mijn gegevens? Hier moet je eigenlijk geen aan de gegevens. Omdat, dames en heren, je wil verrast om te weten hoe fraud is gecreëerd en hoe mensen creëren fraud. En dit is een situatie waar het is een situatie waar als iemand in je eigen woonplaats controleert je informatie, dat is niet goed. Daar moet iemand anders dat heeft geen betrekking naar jou naartoe in een andere plaats, een andere city, een ander deel van de land. Dat iemand dat is in je woonplaats, om die zijn de mensen die maken fout en die creëren fraud. Vanwege door dat ze is vrienden met iedereen. Oké? En dat is al boekhouden fraud, bedrijffraud is creëerd doordat die hebben mensen dat helpt ze onderneath de tafel. En dit is een situatie waar deze vrouw, mensen nou recognize dat deze vrouw data en informatie, omdat dit is een vrouw dat had nooit gewerkt of iets met zijn leven gedaan. Deze vrouw en haar man, haar man manipuleerde de hele situatie. Mensen recognize dat de man was niet goed bezig en wil niks. De man heeft in de Steenbok House ingebroken. Documentatie en informatie gekopieerd en aan zijn vrouw gegeven. Wat voor vrouw ben jij dat je gaat, je man komt binnen, use deze documentatie en ik krijg, en je gaat niet zeggen, nee, we kennen de mensen, wat als we in de problemen komen. Dames en heren, wat voor wereld leef je in? En dan de manier hoe de situatie is allemaal gegaan. Jullie gaan zeggen, hey, maar waarom had niemand dit eerder gezien? En het is een situatie waar mensen gaan recognize dat deze man verbruikt en is connected met een groep van deze mensen zijn whiteboard criminal. Omdat als een vrouw, je gaat recognize dat je man is niet goed bezig. Het is niet de eerste keer of de tweede keer. Het is meerdere keer dat je man is in financial problemen gekomen. En nou, deze vrouw is in schaamte, maar hallo, je weet donders goed wat je heeft gedaan, of niet? Je weet de vrouw heeft tegen jou gezegd, nee, ik wil geen zaak met je doen. Omdat jullie Steenbok kent de vrouw. En je hebt gezegd tegen haar en haar man, omdat je recognize dat deze twee mensen is op een leeftijd dat ze zou nood leren. En je zegt, nee, ik wil geen zaken met jullie doen.
Now, out of the vorm van disrespectfulness, dismissal, weet je, je recognize dat die vrouw en haar man manipuleren een situatie en hebben zoveel geld, je gegevens, je informatie. Je informatie was geaccessed door mensen, omdat deze vrouw bel op. En dat is het. We kunnen niet data en informatie aan de telefoon geven, uitgeven over iemand, want diegene is daar niet. Want dit is een probleem dat is gebeurd. Dus jullie Steenbok mensen in deze maand gaan nou recognize wat is gebeurd. Omdat hier mensen gaan nou recognize dat een buitenlandse burgerperson, een maakperson, heeft heleboel geld genomen onder de naam van iemand anders. Dat pretend to be iemand anders. Dames en heren. In Nederlands, en Nederlands is één land, je meisjesnaam is altijd je meisjesnaam. Ook als je bent getrouwd of je bent niet getrouwd, je meisjesnaam blijft je meisjesnaam. En weet je waarom? Omdat dat is de naam dat je bent geboren met, oké? Dus als je hebt je aangetrouwde naam, of je hebt een andere naam als je bent whoever, je meisjesnaam bestaan. Je geboortenaam leeft met jou je hele leven. En dit is de situatie waar die vrouw zegt, ja, ik moet weten wie ik ben. Ik heb original documentatie. En dit is de situatie waar mensen gaan nou recognize, oh my god. Omdat wat is gebeurd is dat deze man, of deze ram, recognize dat die vrouw moeder, meisjesnaam is toen ze, maar de vrouwmoeder is getrouwd. Maar het blijft haar moeder, dat maakt niet uit. Die vrouw, dat is hetzelfde naam, maar ze is getrouwd, dus ze hebben een andere naam. En dat is hetzelfde, dat is gebeurd bij haar dochter. En dat is de gaat waar deze man recognize en gebruikt de vrouw data en informatie en creëert chaos. Dames en heren, wees voorzichtig. Iemand bel je aan de telefoon en dit is een zakelijke dingen of iets van een oplossen. Vraag even een e-mail te sturen. Die kan best wel foute e-mail, maar je gaat controleren de telefoonnummer en de bedrijfinformatie voordat je gaat in zaken met bedrijf kan doen. Als jij hebt een issue dat moet opgelossen, je moet best wel zwart-wit, zodra je hebt zwart-wit, dat is één ding dat ik heb geleerd met de eerste baan in Nederlands. En een oude coworker dat ik neem haar positie over. Ze zegt, je bent een heel lieve meid, maar ik ga iets aan jou leren. Zwart-wit. Alles, e-mail, documentation, zwart-wit. Oké? Omdat je bent zo lief, maar mensen spreken de waarheid niet altijd. En dat heb ik geleerd van mijn oude coworker op de werkvloer. Thank God, Ria. Ik weet niet omdat ze ging op pensioen als ze is overlijden of zo. Maar dat is één ding als ze vertelt me. Eerste week. Oké, ik zit werk over te nemen. Ze zit werk over te nemen aan mij. Ze zei zwart-wit. Oké, en dat heb ik geleerd van mijn Nederlandse persoon. En ik ben zeer dankbaar voor wat ze heeft mij geleerd. En dit is een situatie waar mensen gaan nou recognize hoe mensen manipuleren. Omdat ze vindt een gat in de wet en manipuleert een situatie in al. Deze buitenlanders maakpersonen kunnen zoveel geld verdienen aan de valse benodigdheid door andere mensen ondernemerschap te verbruiken, contract, ondernemerschap, data en informatie van iemand ondernemerschap. En dit is het. Ik vind niet dat KWK moet mensen, KWK data en informatie gaf uit aan mensen, omdat ook als je zaken doet, die eigenaar van het bedrijf moet best wel met een e-mail dat gebruikt met info uit de naam van het bedrijf, van zodra weet je dat het is echt die eigenaar van het bedrijf. En dit is wat ik heb jullie geleerd. Als ZZP'er en je gaat je bedrijf opzetten, zorg dat de naam van je bedrijf is niet je eigen naam. Zorg dat de naam van je bedrijf heeft de e-mail
de URL link. Zodra die weet dat jij bent de eigenaar. Stop using Gmail e-mail. It is unprofessional. Gmail is for your privé. Ik zie heel veel bedrijven. Oh, Gmail. Hallo. Zullen wij even een beetje professional, dames en heren. Je gebruikt de naam van je bedrijf zodra iedereen zoals een person kan gebruiken. Ik gebruik Gmail voor mijn privé. En ik gebruik Gmail eigenlijk niet meer vanwege doordat ik zag bij de iStore in de Verenigde Staten dat ik kon niet in mijn computer, some sort of a freeze. Ik kon niet in mijn computer. Ik ging naar de iStore en die jongen zei, wat is je inlog? En ik had Gmail in de tijd. En ik gebruik Gmail en hoe hij het doen? I was in mijn computer. Dus dames en heren, en ik zit daar. Oké, het is makkelijk om Gmail te gebruiken. En ik kom terug, die dingen wat ik heb geleerd voor de 2,5 jaar in de Verenigde Staten met de onderzoek. Ik ben van mijn slag af. Oké, ik heb gezien hoe Nederlandse informatie is gewoon zo over de toonbank, waar mensen kunnen data en informatie access. Gebruik je huisnaam niet. En waarom? Ik heb jullie gewaarschuwd, gebruik een postbox. Maar je data en informatie, en dat was de grootste fout wat iemand kan doen. Omdat zo is hoe je data en je informatie is gepleiter in het buitenland. Het was de grootste fout. En je moet realiseren, dames en heren, als je beslist een zaak om te doen, er is some sort of a manier dat wij ZZP'ers moet wel zijn data en informatie kunnen beschermen. Omdat daar is zoveel mensen informatie dat is vals te verbruiken. Omdat ze hebben ondernemen en informatie. En dat is het ding dat ik zit om na te denken. Is het een goed idee om ondernemerschap om te doen? Omdat je bent bloot uit. Dat mensen gaan accessen je informatie. En er moet some sort of a manier kunnen beschermd. ZZP'er. En weet je, onder ZZP'er, je bent een kleine ondernemer. Dus je bent niet zien als een grote ondernemer. Dus hier, heel veel mensen gaan nou recognize hoe heel veel van ZZP'ers bedrijfinformatie en hoeveel ZZP'er hebben heel veel winst verloren. Omdat ZZP'er doet het niet goed. Met de corona ZZP'er komt in problemen. Heel veel ZZP'er heb ik geadviseerd, ga even terug in fulltime dienst. Vanwege doordat, ja, je krijgt geen steun. ZZP'er krijgt geen steun. Weet je, je bent zo open voor, weet je, zoveel. Want dat is hoe deze marktpersoon kunnen zoveel geld. Omdat mensen gaan recognize dat een buitenlandse marktman verbruikt een rammelie of boodschappenmeisje, zijn sweetheart of zijn extra vrouw, om een Nederlandse persoon informatie en documentatie te verbruiken. En krijgt zoveel geld onder de naam van de persoon. En deze persoon gebruikt de persoon data en informatie en verdient zoveel van de vrouw aan informatie. Dus wees voorzichtig. Dus heel veel van jullie gaat nu recognize dat een rammelie of boodschappen. Je gaat jezelf beschermen van deze persoon en je kinderen en je geld vanwege dat deze persoon heeft manipuleerd het systeem. And create some sort of an illusion around jullie. And ze gaat nou recognize dat deze kreefvrouw, wat jullie hebben mee te maken met, en een jonge kreefperson hebben je opgelicht heel veel geld. Het is niet moeder en dochter. Dit is twee welschillende persoon. En deze twee kreef hebben jullie opgelicht heel veel geld. En het is niet een family situatie, want het is in de huis van de family. Maar het is niet een crave person, het is een crave en de family. Het is niet jouw family, het is een crave family dat hebben jullie opgelicht heel veel geld.
Mensen gaat nou recognize dat a Scorpion man had some sort of a network. And deze Scorpion man is connected with some sort of a network where deze tweeling, deze maag is in, waar ze hebben heel veel geld verdienen vanaf ondernemers, ZZP'er Nederlands en ondernemer onder valse benodigdheid. En mensen gaan nou recognize, omdat die gaat nou recognize dat deze crave person is niet Julie Steenbok. Deze crave person woont op een ander adres. Waarom zal jij iemand anders informatie dat een vrouw dat woont op een andere plaats? En dit is het, dames en heren. Nederlands is zo ingericht. Kijk, verschil tussen Nederlands en de Verenigde Staten is dat in de Verenigde Staten, als je woont in één stad en een andere stad, kijk je belastinginformatie. Oké, je inkomstenbelastinginformatie. Dus niemand in de staat van één stad kijkt. Nee, omdat zo is fraud gecreëerd. In Nederland is het anders. En de situatie is dat niet veel mensen in Nederland hebben twee huizen. Je moet in de witgoed, oké? Dus als een vrouw woont op één adres en gaat even vragen voor belasting teruggave van een ander adres, daar gaat de bel even gaan trekken. Nederlands en de Verenigde Staten is anders. In de Verenigde Staten, daar zijn mensen die hebben meerdere huizen. Oké, het is een normale ding voor ons. Als wij gaan uit de huis, onze ouders gaan zorgen dat we komen terug in ons eigen plekje. En dat we snel een nieuw huis kopen. Dus omdat die inrichting in Amerika is zo dat je moet 3-4 banen hebben. Opgeleide mensen zorgen dat ze gaat investeren in de real estate. Either it is een kantoor of een huis. Dus zodra als ze ouder worden, deze pay voor zijn pensioen. Dus daarom, veel Amerikanen die hebben 3-4 huizen, omdat ze hebben ze hebben het gekocht en ze hebben het snel afbetaald. In Nederland mag dat niet. Oké, en dat is het grootste probleem. En dan koopt ze een ander huis. Ze geven één aan zijn kinderen, zodat de kinderen is goed in zijn eigen huis. Maar Nederland en de Verenigde Staten is anders. Dus als jij ziet dat de inkomensbelasting komt binnen met een vrouw dat woont op die adres. Hoe is dat? Dat betekent dat there was some sort of a oneerlijk situatie, omdat niet iedereen heeft twee huizen in Nederland. En ik bedoel, het is een situatie waar het is een naam, dames en heren, en de geboorteplaats van de persoon en de naam 2-3 mensen, dat kan niet. Als 2-3 mensen hebben hetzelfde naam, moet je even gaan kijken de achtergrond van deze mensen en hoe 3-4 mensen kan niet hebben hetzelfde identificatie en dezelfde informatie. Dat klopt niet, dames en heren. Oké, dat klopt helemaal niet. Alleen als die is drieling, en daar is niet veel drieling, dat is geboren in this world, oké? En als een vrouw gaat even zeggen, luister nou, ik ben een enige kind, ik was weg en daarom was ik in die land voor een tijdje en daarom had ik zo lang daarin en ik heb de original documentatie en die persoon zit om te zeggen, ik wil graag dat dit wordt bekijken, omdat dit heeft een invloed op mijn familie en mijn kind. En jij gaat even Steenbok zijn mensen, dat is heel stil, maar je ziet, mensen niet snappen over Julie Steenbok is dat, als het gaat over je familie, Julie Steenbok gaat stevig in je schoenen staan. En het is een situatie dat is, deze vrouw is zo, het zegt, ja, ik kan niet wachten tot dit is over. De vrouw
en haar man is een whiteboard criminal. En degene dat heeft deze vrouw geholpen, moeten echt afscheiden, geblokkeerd, om mensen informatie aan te komen. Omdat die man, hebben jullie Steenbok documentatie, informatie, want je stuurt iets binnen. Ja, en je zegt nee. Nee, ik wil je niet meer accessen. Dit informatie en dit data, omdat de data en informatie dat ik heb aan jou gestuurd, je hebt het doorgegeven aan iemand anders. En dat kan niet. Dit is mijn data, dit is mijn informatie. Het is fout wat is gebeurd. En ik wil deze situatie oplossen en ik zie jullie Steenbok staan stevig in je schoenen. Oké, de eerste week, een week van geel. Je resolve de situatie laten zien. En je creëert, want je bent zoiets als, oh my god, hoe kan dit nou gebeuren? En dan mensen beginnen om te zien en daar brengt some sort of genezen. Impartial. Is zoiets als deze crave recognize dat nee, nee, wat je hebt gedaan is niet van toepassing en dat iemand kan je helpen. Je kent mij. Ik heb gezegd nee, ik wil geen dingen met jou doen. En dat jij gaat achter mijn rug, mijn data, mijn informatie, access. En nee, nee. Dus het is een situatie waar jullie zijn zoiets als nee, ik geef je geen nee. Wat je hebt gedaan om mijn leven te pesten voor zoveel jaar, nee, nee. Wat moet er gebeuren, moet er gebeuren, oké? Werken al gewoon 3, als je komt terug op de derde week is het drukke week, druk week, de derde week, oké? En de derde week, druk, die gaat uitzoeken en recognize wat een crave vrouw en haar man heeft gedaan. Have innerlijke, weet je, dit is over, je houdt vast dat een situatie opgelost. Je houdt vast dat geld dat een crave en een maakperson heb je opgelicht, komt terug. Je houdt vast dat een problematische situatie wordt opgelost, omdat je recognize de logens. Je recognize al oneerlijk de mensen zijn en hoe heel veel mensen is niet van op de hoogte wat het is. En je probeert mensen te helpen, maar je kwetst je familie en je creëert chaos voor je familie, omdat je probeert mensen te helpen, weet je. En het is een situatie waar jullie Steenbok is zoiets als mensen manipuleren en maak gebruik chaos voor andere mensen. En weet je, je echt bid en hoop dat mensen beginnen respect voor elkaar te hebben. Oké? En dat mensen recognize dat de dingen wat ze doet is niet van toepassing. Is zoiets als, je wil gewoon dat de mensheid wordt wakker en behandelen elkaar met respect, weet je. Dus dat is goed, omdat je hoopt voor some sort of goed voor de toekomst voor humanity. En dat is wat je bent op zoek naar, omdat je recognize wat deze twee crave heeft gedaan. Wie en hoe is het? Kunnen zo lang gebeurt de anderen hebben niet een bel aangetrokken om te zeggen, hey, Steenbok, luister nou, ken je zo en zo? En dat soort van situatie, je denkt, hoe lang woon ik op deze plekje? Hoe lang woon ik in deze dingen? Hoe kon dit even gebeuren? Omdat dit is wanneer fraud gebeurt, dames en heren. Dus, ik wens je een fijne week, maand. Namaste.